Mijn naam is Marcel Aalbers, eigenaar van Designmakers. 14 jaar geleden ben ik voor mezelf begonnen en de hoofdtaken die we nu doen is interieur, signing, autobelettering, gevelreclame en waar we om bekend staan is vakmanschap en kwaliteit. Nou, ik ben Mathieu Mertens, ik werk binnen Sync als productieleider en ik ben daar verantwoordelijk voor de mensen en de machines in onze drukkerij. Mijn naam is Bo Hag. Ik ben accountmanager bij Creative Colors. We zijn al ruim 20 jaar specialist in print en sign. Ja, waar we de laatste tijd een verschuiving in gezien hebben is dat we steeds meer in die interieurbranche bezig zijn. En dat zijn zowel panelen op de Arizona, maar zeker de behangen en de vinylen zeg maar op de Colorado. Die zijn echt gewoon super. Het grote voordeel is, zeker bij vinyl, je hoeft niet meer te wachten tot je het kunt lamineren als je het buiten wil gebruiken. En je kunt het eigenlijk printen en eigenlijk kan ik een uur later het al gaan plakken bij de klant. De Colorado 1630 valt mij op dat die heel scherp print, constant is in kleuren. Als wij posters printen, dan is de eerste dezelfde kleur als de laatste. Voorheen deden we daar ruim een uur of 4, 5 over en nu heb je met 2 uur de complete batch gedraaid. De 1630 past goed bij de filosofie van Creative Colors op het gebied van de kwaliteit. Bij Creative Colors staat kwaliteit hoog in het vaandel en de kwaliteit van de 1630 is heel hoog. Daarnaast past die goed bij de snelheid van ons bedrijf. Het is een snelle machine. We kunnen snel schakelen en dat is wat wij binnen Creative Colors altijd nastreven. Wij hebben op de Colorado 1630 diverse applicaties geprint. Dat is van posters tot spandoeken. En we zijn nu ook begonnen met een full color print voor op auto's. We hebben de eerste bus volledig gewrapt en die resultaten die zijn ook tot nu toe naar tevredenheid. Ja, de oprichters zijn er blij mee met de Colorado. Waarom? Omdat hij is heel stabiel. Dat betekent, we kunnen een rol papier erin gooien en als ik 50 meter moet printen, dan hoef ik daar niet bij te blijven. We laten die het 's avonds lopen en 99% zeker weten dat morgen vroeg die rol er gewoon volledig geprint in de opvangbak hangt, netjes opgerold. We kijken niet alleen naar de aanschafprijs bij het kiezen van een nieuwe machine, maar ook naar de kosten per vierkante meter. En bij de Colorado 1630 zijn de kosten gewoon heel gunstig. Waarom wij hem hebben genomen is puur innovatief is die. UV, je kunt een modulair opbouwen. Dat is toch wel een voornaam iets, dat je gewoon een basismodel kunt nemen en ieder moment dat je meer wil, dat je kunt zeggen van ik ga van glans sprinten, dat ik ook de mat variant erbij neem. Extra roloptie erbij en dat zijn toch wel de pluspunten van deze machine. De sterkste troef van de Colorado is de UV-gel inkt. De inkt is flexibel, dus we kunnen hem gebruiken voor heel veel verschillende toepassingen. Ik heb eigenlijk maar 1 printer nodig om een heel breed assortiment aan materialen te kunnen gebruiken. En het verschilt echt van magneetfolie tot flexfilm die we op de Colorado draaien om op t-shirts te persen, tot stickers en nu zelfs tot 15 verschillende soorten behang hebben we. Ik denk zeker dat we met Colorado 1630 klaar zijn voor de toekomst. Je merkt dat het steeds kortere levertijden worden, steeds kleinere oplages, veel meer verschillende materialen en daar is deze machine gewoon perfect voor. Nou, ik zie de toekomst bijzonder rooskleurig. Ik geloof erin dat steeds meer bedrijven met name hun sign- en interieuruitingen steeds verder uit zullen bereiken en dat zal ook overslaan naar de particuliere markt. Daar waar wij ons nu nog niet mee bemoeien, maar ik geloof wel met deze machines dat we een concurrent kunnen zijn van de behangproducenten en gewoon behang op maat kunnen leveren door de Colorado 1630.